Verzoening en vrede, dat is wat de Kimswutters willen maar die inwoners van Medemblik. Exact 400 jaar geleden plunderen Grutte Pier, maar Simonskippen, die staat in West-Friesland. En nu wordt het tijd voor excuses. Het doel van Joert is met een groep Friezen naar de IJsselmar op om naar Medemblik te gaan, West-Friesland, is maar de Hollanders, om daar us excuus aan te bieden voor wat eigenlijk de Friezen onder leiding van Grutte Pier exact 400 jaar geleden oorlog te hebben in Medemblik. Die hele stad is plat baand. Zelfs de kerkenklokken zijn smolten. Kun je die iets vaststellen bij de hitte daar? En dat was dan vanzelfs maar een amerwetter. Wij brengen letterlijk nog het wetter eigenlijk vanuit de oudste put van Kimswerd in een oude 16e-eeuwse blusemmer, een replica uiteraard. Maak het er in uit Medemblik brengen wij oer de IJsselmar toch het hart van Medemblik letterlijk naar het kasteel waar het vuur oplaaid is en dat vuur gaan we met die blusamer blussen. Het is onderdeel van de nieuwe vaststelling van het theaterzelskip Peer Group oer Grutte Pier. Ja, wij maken een vaststelling in de winter, in december en januari, de bezinning. En met dat verhaal zorgen we eigenlijk weer waarom op wat er gebeurd is. En loeken we dat ook in een iets breder perspectief dan alleen het historisch perspectief. Dus het wordt ook een modern verhaal over hoe dat eigenlijk werkt. Uit die oorlog weer waarom komen en dan weer waarom zorgen op wat er eigenlijk is gebeurd. Aan de andere kant van het wetter, dat alheren de Zuiderzee hield, liet Pier zijn griemen vrij. Zijn wraken vleeg als een laag oor Medemblik. Van huis naar huis. En als het even doven, in de oors begon het opnieuw. En zo zette het zeilschip vanuit Haasau naar Medemblik. Daar kwamen ze van een beetje saai aan. Excuses onvaart, gaan we dat ook weer aan.